Zoals u weet ben ik enkele weken geleden naar Apora gegaan in verband met een werkbezoek aan de politiebureaus en brandweer. En daar werd ik geconfronteerd met informatie die na verificatie ook waar bleek te zijn. Dat er uitgebreid kindermisbruik plaatsvindt. Op het gebied van incest, dus binnen de familie. En op het gebied van exploitatie van de kinderen. Mijn aandacht werd ook verder getrokken in mijn andere werkbezoeken. Aan Brokkeponde bijvoorbeeld. De situatie op Bronsweg is ook zeer alarmerend te noemen. Is eigenlijk ook op het niveau van Apora, zou je kunnen zeggen. Ik ben ook naar Marowijne geweest in mijn werkbezoeken. Natuurlijk is er ook kindermisbruik in de kustvlakte. Dat zullen we zeker ook aanpakken. Maar wat in het achterland gebeurt, zowel in de inheemse dorpen als in de Marondorpen, de exploitatie van kinderen, incest van kinderen, is zo alarmerend dat ik besloten heb het ook vrij groot aan te pakken. En om vandaag echt de alarmbel te luiden, Suriname wakker te maken over wat er ongestraft waarschijnlijk al 2-3 decennia's gebeurt in het binnenland. In de goudgebieden is het normaal dat de kinderen door hun ouders gebracht worden voor seks, commerciële seks in de, wat ze noemen de cabaret. En in Apora weet ik dat de kinderen door de ouders gebracht worden naar de ondernemers daar en misschien ook naar onze eigen instituten. We weten uit de rapportages dat op scholen wel eens geïdentificeerd wordt dat een kind misbruikt wordt. Verdere actie is er niet. Niet vanuit het gezag, het wettig gezag, nog minder vanuit het traditioneel gezag. Ik kan me niet voorstellen dat ik in een land heb geleefd en niet wist dat dit zo structureel was. Je hebt de verhalen, hoor je, van Apora. En dan gaat wel eens een bekende figuur met een 14-jarige tekeer daar in Apora. En verder hoor je niets meer. En just Paul pakt het niet aan. En niets wordt aangepakt. En geen enkele NGO trekt aan de bel. Geen enkele NGO is bezig een project uit te voeren om een stappenplan. Het enige wat je hoort zijn geweldige onderzoekingen die naar niets leiden. Is al genoeg. De universiteit heeft al genoeg nagedacht. Nu moeten we gaan werken. Dat is de fase waarin we nu zijn. We gaan het aanpakken. Er komt een actieplan met de maatregelen die we nu kunnen instellen. Samen met het Openbaar Ministerie komen we al aardig ver. En dan gaan we een pilot uitvoeren. Dat is Apora. Dat is helemaal in kaart. We hebben een lid van het Korps Politie Suriname daar een lokale politieagent kunnen identificeren. Ze heeft al wat aardig wat kinderen uit zichzelf vrijwillig begeleid en ze is verschrikkelijk vereerd om het te doen. Er is ook een huis in Apora van het ministerie van Arbeid. Ik heb zoiets van die kinderen die geëxploiteerd worden continu, misschien 3-4 keer per avond een man moeten incasseren, die moeten direct weg. Ik zeg het heel rauw, want dat is de situatie. Neemt u me niet kwalijk. Laten we geen tapoesing doen. Dat is die schandelijke situatie. De kinderen gaan gewoon van de ene man naar de andere. Ik word gewoon misselijk als ik eraan denk. Maar daar moeten we ingrijpen. Dat kind moet direct weggehaald worden uit die situatie. Op Bronsweg worden die kinderen, daar weet ik veel. Er moet een soort nightclub daar zijn. En daar worden die kinderen ook gebracht. En incest is er ook. Enzovoort, enzovoort. Bronsweg wordt onze tweede pilot. Als Apora opgezet is en we binnen 2 weken kunnen zien, het loopt, het draait, gaan we naar Bronsweg. Daar gaan we ook urgent ingrijpen. Je hoort alleen verhalen over meisjes. Maar met de hype van de gay situatie in ons land, denk ik ook dat er jongens erbij zullen zijn, jongetjes erbij zullen zijn. En dat hoor je niet. Dat vind ik ook heel raar. Want we weten allemaal dat je zowel bij de hetero's als bij de gays
heb je pedofielen. En ik kan me niet voorstellen dat je alleen verhalen over meisjes hoort. Want daarover wil men wel praten. Maar ik ben bang dat ook jongetjes misbruikt worden. En dat is dus een onderzoek dat we ook gaan doen. We kunnen onze generaties van kinderen niet laten misbruiken. En daardoor generaties van volwassenen krijgen die mentaal gestoord zijn. Het is bekend dat als kinderen misbruikt worden, dat ze gestoord raken. We zien in Apura bijvoorbeeld een boom van nymphomane meisjes. Dat natuurlijk weer gerelateerd is aan het feit dat als je op 10-jarige leeftijd geconfronteerd wordt met seks, en het gaat echt om de leeftijd 10 tot 14, dat is ook zo het walgelijke, het griezelige daarvan. Het gaat echt om kleine kinderen. 10 tot 14 worden misbruikt. Wat verwacht je als dat kind 15 is? Tijdens deze pilot worden die daders ook direct aangepakt? Ja, absoluut. Want de pilot moet erin sorteren dat iedereen er nu van bewust is dat ze opgepakt kunnen worden, opgesloten kunnen worden, gestraft kunnen worden. Maar natuurlijk moeten de ouders vervolgd worden, natuurlijk moeten ze wat voelen. Maar of dat moet betekenen dat je ze naar die strafrechter gaat brengen om ze te veroordelen, I don't know. Feit is, het is en blijft een strafbaar feit. En dat willen we niet verdoezelen, dat moeten ze voelen. Als ik je zeg wat ik vind van grote mannen die kleine kinderen misbruiken, laat me mijn mond niet open doen. Hoor. Ik denk echt zo aan lijfstraffen op een bepaalde manier. Dat nooit meer gebeurt.